Ja, ieder mens die heeft wel een hobby. Ja, dit is gewoon nu de handrennende hobby. Oude krant en papier, karton. Nou, dan ging gewoon de dikdels aan, hè, Gardiek. En dan ging gewoon al die adressen bedelen bij Kennemat. Dit, nou, al 30 jaar had net langer, 34 jaar wel. Maar toen met de handkarren, dan zei ik, nou, dan spaar ik die cent naar op en dan keep ik gewoon een heel iets trekkiger voor. Dan hoef ik het zelf niet meer erin. Dan breng ik het hier thuis alweer in de container. Nou, dan ga ik horen, dan ga ik wel regen. Dan begin ik op nieuw weg. Ja, als ik net pot ken, dan ga ik de smoor in. Want dan denk ik bij mezelf, nou, die mensen zitten altijd te wachten dat ik niet kom. Maar dan ben ik meestal nou die bijlie mee en dan vragen ze, dan kom ik langs. Ik wil met het leren, omdat het bier is. Wordt geleerd alles voor. Ik ging krijgslang terug ook naar mij. Je komt maar eens weg dan. Je kan al mooie pennenkleren lezen. Ik denk dat ik even aanzet, die je best zijn, dan gaan we naar huis, om een bakje. Nou, en dan zeg je, nou hebben we al een hele brood. Hoe lang ben je hier al? Nou, zo oud dat ik ben. Ik ben van jongetje 51. Nou, en ik ben, ik ga hier altijd wennen hier. Ben hier geboren. Maar je had hier altijd met je ouders wennen? Ja. Ja, die had hier al, we hebben ze al even verzorgd. Ze ben hier al thuis al hier pot gang. We hebben iedere keer, ze hebben iedere keer thuis wennen. Zolang het tot het einde. Nou, we hebben ze naar Tjerkau gebracht. Nou, en daarna is het ouder dan. En hoe lang ben je hier intussen alleen? Nou ja, uw mem is nu 4 jaar, die Iraanse 4 jaar pot in maai. Ja, nou, en dan ben je 4 jaar alleen. Schoons die hielp me vroeger altijd. En dan ging ik deze te werken. En dan, nou ja, had ik dan dus weer, zaterdag, dan zei hij, nou ik leeg je die kaart wel even. Dan zet ik hem jongste plak en dan gooi je er alles op een baan. Ja, ik ben hier geboren. Nou. Ik heb krijgslang wennen dat je nou ben. Nou. Ja.